De basketballers van Ares Ljouwert binnen het seizoen juist eruit eindzet met een mooi affiche. De Noordelijke derby in Donar uit Greens. Een verslag van Freek Wijma. Michael Schuurs is de nieuwe trainer van Ares. Maar een jonge ploeg moet hij het opnemen in Donar, de titelkandidaat uit Greens. Ares is net van doel haar afslag zitten litten en kan in de eerste helft er knap meekomen. Wat heet, na het eerste kwart stonden ze zelfs maar 14-13 voor, trof scores van onder meer Josiah Heath. In het tweede kwart neemt Donar de regie oer. Ze profiteren van foutjes van Ares. Hier is Bigelix Ros Bekkering met de score. En ze pakken een maximale voorsprong van 7 punten. Maar Ares komt sterk weer om. De truienpunter is van Jelmer Visser, nog maar een jongetje hier. En Jelwijs zit Ares toch weer voor, 32-29. Donar begint de tweede helft verpletterend. Door een run van 18-1 pakken de Greenzers een maximale voorsprong van 12 punten. En het duel liep het dan al beslikken. Maar de jonge Ljouwerters hebben een tweede adem. En 4 minuten voor de eind pakken ze zelfs de voorsprong, 63-61. Maar doe wie het op. Direct de 10 scoren. En de laatste 2 minuten loopt Donar de overwinning toch nog over de streek. Ares verliest van titelkandidaat Greens, maar had heel goed partij jongen. En vooral het herstel in het vierde kwart weer heel sterk. Zelf vond ik het misschien wel het mooiste moment in de wedstrijd. De mentale veerkracht die we daar toonden. En eigenlijk plaatsen ze in het derde kwart ze 1 run, maar daarna was het niet klaar. We speelden door en volgens mij hebben we zelfs nog weer een keer een voorsprong gepakt. Nou, hartstikke knap. Kun je nu dan ook zeggen van dit is een nederlaag met perspectief? Ja, absoluut.